gebeurt aan een dag. En ik heb gestaan, dan komt iedereen erdoor. Hier is stad, wat gebeurt er vroeger? Nu zie ook dat Hasselblad, de zweetste van de kieken. Dus altijd vurig met een lach, en een spegelvuur. Toen deze vuur, we leven veel opnieuw. De liedjes en de lachjes, als je wat gebeurt. Geen stad, wat gebeurt aan het land. En ik heb gezegd, dan komt iedereen erop. Geen stad, wat gebeurt vooral. Zo jongens, begrijp je het allemaal? Ja. Juf, ik snap het niet. Du snapt er niks. Du bent dom. Ik hou er zo meteen even. Denk eraan, straks zijn de oudergesprekken. Maar was me naar de oogarts. Moet ik die nog helpen? Ja. Wat dan? Oh jongens. Zo zeg dat tegen je. Oh, straks zijn de oudergesprekken, denk toch aan. Ja, wat bedoelen ze met? Dat is nog het olifantje. Oh. Auw. Denk aan die oudergesprekken. Oh, jongen, wat is stoel? Juf, ik wil binnen bootjes. Ja, werk maar goed door. En ik ga binnen slecht. Goed zo meid. Kan het stoel beginnen met aftrekken. Oh. Geen weekend. Geen weekend. De drukjes, ja, ik ruim ze zelf op. Ja, weekend. Eerst haal ik die oude gesprekken. Oh, snel moet ik zin. Dat ik nog even een boterham kan eten. Even een muziekje aan. Hallo? Joejoe! Hoi. Hoi. Wir sind misschien gaan aan de vleugje Kains. Dat klopt. Ja, maar die 10 minuten die zijn immer zo snel voorbij en we hebben van alles te bespreken. Ja, Ja? plaats. Henk, kom maar door. Ja, kom maar Henk. Kom maar. Henk. Ach, kom maar zitten Henk. Henk, zit. Oh, we zijn toch zo benieuwd. Ja. Zo. Dan eens even kijken. Och ja, sommige dingen vind ik er nog wat moeilijk. En, Moeilijk? ja, met sommige taken zijn er nog wat moeite. Henk, hoor ze dat? Schat, leg de telefoon eens even weg. Maar dat vind je van niet zo erg hoor. Is dat alles wat ze te zeggen heeft? Maar hij is al ganz snel afgeleid. Afgeleid? Daar van ons? Henk, hoort ze dat? Huh? Sorry, schat, wat zag ze? Ja, dat er zo snel afgeleid is. Oh. Ja, Ja. dat gaat er voorzien. En hij is ook heel druk in de klas. Druk, daar van ons druk. Ja, dat heeft er duidelijk van dich, Henk. En wat heeft er dan moeite met? Rekenen, schrijven of lezen? Ja, dat allemaal eigenlijk. Allemaal? En met spelling dan? Ja, ook met spelling. Tekenen. Oh, dat uit er niet zo gek. Zus wie knutselen, dan smert er de pleksel in de horen van de andere kindjes. Wat heet er? Henk, hoort ze dat, schat? Ja, ik hoor het. Oh, dat heeft er duidelijk van dich. Maar heb je misschien veel beelden met taal of rekenen wat er lastig vindt? Ja, bijvoorbeeld delen vind ik wel lastig. Ja, delen. Dat vind je toch ook lastig, Henk? Staardelingen? Nee, veel boeken geen staart bij delen. Zonder staart? Ja, toch een boeken van een olifant voor. Ja. En wie geeft dat dan? Ja, niet zo goed. Wie gebroekt er een olifant met delen?
Dat zal ik je goed leggen. Als ich nicht schnapp, was du schnappst, wenn du nicht schnappst, was ich schnapp. Als ich dich schnapp, wenn du nicht schnappst, dann sehen wir alle gleich klar. Als ich nicht schnapp, was du schnappst, wenn du nicht schnappst, was ich schnapp. Als du nicht schnappst, wenn ich nicht schnapp, dann schnappen wir den Kopf. Ja. Dit zal ik je goed leggen. Dit is een olifant. En dan beginnen we natuurlijk bij De slurf. Nee, dat beginnen we niet. De vuurkant. Ook niet. We beginnen bij de peutjes. Natuurlijk, wie de puurtjes. Dit is het peutje van de 100-tallen. Dit is het peutje van de 10-tallen. En dit is het peutje van de eenheden. Heeft er geen 4 peutjes? Nee, onze olifant heeft heel bewust 3 peutjes. Zodat ons kinderen zich realiseren dat er ook olifanten zijn met een beperking. En dat dat gans oké is. Ja. Dus dan hebben we hier zo 486 delen door 12. En dan pakken we de 400. Nee. Ja, maar dat is toch een 100-tal? Nee. Nu luister eens. We gaan naar de 48. 480. Nee. 48 tientallen. Ja, maar dat is toch een 100-tal? Nee. Kennen we die delen door 12? Ja. Ja. Is het multiple choice? Oh, dan is het B. Ja, dat kennen we. Maar dan moeten we eerst naar De veerpoot. Nee, want we hebben maar 3 peutjes aan deze olifant. Dus we gaan naar? De kop? Nee, ook niet. Oh, dan weet je het. De staart. Ja. Nee, weer gebroken geen staartbiedelen. Nee, natuurlijk. Geen staartbierdelen. Nee, we gaan naar de urkes. En wat gebeurt er als we naar de urkes gaan? Dat weet ik. Ja. Loesteren. Oh, goed zo, hè. Ja. Ja, ook. Maar de urkes, die gaan wapperen. En wat gebeurt er als de urkes gaan wapperen? Flapperen. Dan gaan we nulletjes bijvullen. Die 48 tientallen, die wordt 480. En die 4 hier bij de uitkomst, die wordt 40. Ja. En als we dat gedaan hebben, dan komen we bij het schoonste. Dan gaan we naar de slurf en dan gaan we aftrekken. Dan trekken we die 480 hier af van die 486. Aftrekken? Oh, en een olifant aftrekken, dat nog wel. Maar niet delen met zijn staart. Ja, zus. En als we dat gedaan hebben, dan komt we bij Zijn slaagtuin. Oh, nou, dat is best wel agressief, niet? Nee, niet zijn slaagtuin. Dat vinden we maatschappelijk niet verantwoord natuurlijk, hè? Ja, Suze Henk, hoe bemuist ik van maat? Nee, dan kijken we de olifant eens diep in die ogen. Ja. Hallo, kijk eens. Dan gaan we hier via dat linker oog zo controleren wat we gedaan hebben. Klopt dit? Nee. Ja.
Ja, dat klopt. Dan gaan we het rechterom. Zo via de onderkant. Tellen alles bij. En dan hebben we de uitkomst. Ja. En dit snapt ons kind. Nee. Nou, echt niet? Ja, ik weet het. Duidelijker dan dit kan ik het niet maken. Ja, dat kan ik sowieso niet, Henk, duidelijker maken. Oh, maar de 10 minuten zijn bekend, zo. Ja, Ik moet gewoon afronden. die 10 minuten zijn nog zo snel voorbij, zussen. Dus helaas moet ik mededelen dat het niet zo goed gaat met Frits. Frits? Frits? Waar is Frits? Onze zoon heet Remco. Fred, even keer. Ik ben de man van Fred. Remco? Ik heb niet eens een Remco in de klas. Oh, is dit niet groep 3? Nee, dit is groep 6. Engels in de kop vandaag, prinsen of prinsessen, ozen maar.